Waar ik eindig. Mijn woorden op papier. Mijn handtekening onder overeenkomsten. Mijn naam in iemands telefoon. De zoekresultaten voor Malika Soudani. Een applaus voor mijn werk. Ik kijk naar het stof van mijn lichaam. Droge puntjes van mijn haar, een schaar, krullen op de vloer. Mijn melktanden bewaard in een plastic doosje. Resten van mijn gevijlde nagels. Afgebeten stukjes nagelriem. Opgerold, uitgedroogd in de hoeken van mijn kamer. Waar het zich samen met het stof van mijn huis verzamelt. Op hoopjes. De uiterste hoogtes van mijn huid. Kippenvel. Puisten. Moedervlekken. Speeksel op mijn kussensloop. Bolletjes van mijn kleren in het pluizenfilter van een droger. Fijne lijnen van mijn buik naar mijn navel. Koffiescrub. Ongeveer 4 kilo dode huidcellen per jaar. Op de grond. In mijn huis. Mijn bed. In de lucht. In het putje van de douche. Alles wat ik ritueel van mij afwas achter mijn blauwe douchegordijn. Nieuwskoppen. Reacties onder Facebookberichten, ongevraagde meningen, dingen waar ik niet goed in ben, spelletjes spelen met mensen die enkel spelen om te winnen, mijn angst om te falen, in poëzie, in het verdienen van geld, in het tevreden zijn, in het kaleidoscopisch denken. De zeepbellen die tussen mijn voeten zachtjes in een kolkje water uiteenspatten. Zwart-wit denken. Dingen zijn zoals ze zijn. Mensen die vragen om een antwoord, maar niet willen luisteren. Mensen die praten, praten en praten. Lippen als lijven. Alles wat ik manifesteer achter mijn blauwe douchegordijn. Ik ben ontstaan uit twee werelddelen, geboren onder het sterrenbeeld tweelingen. Verdeeldheid woont in mij, broedt in mijn baarmoeder op de binaire wetenschap, waarin het een het ander uitsluit, tegengesteld, het negatief van het positief. Een wimper op mijn wang, op mijn vingertop. Ik wens meer van en. Kruispunt denken, analoog denken, holistisch denken. Alles waar ik ooit aan dacht, achter mijn blauwe douchegordijn. Een vriend vertelde mij dat dating-apps waar ik oneindig veel kan matchen, mijn kans verkleinen op het vinden van de ware. Bij elke match zou ik mezelf blijven afvragen of dat wel echt de juiste persoon is. Hoe is dat te bepalen met zoveel keuze? Een app waarbij ik zou kunnen kiezen uit maar 2 of 3 mensen zou volgens die vriend zoetere vruchten afwerpen. Minder keuze, minder twijfel, een grotere kans het gevoel te ervaren dat ik de beste match heb gekozen. Gebrek aan informatie. Beschouwen als vrijheid, keuzevrijheid, om te kunnen winnen van de willekeur van dingen, om oneindigheid eindig te maken, om alles wat ik niet ken niet te bevragen, om het einde van mij alles te laten zijn.